Toen dacht ik, ondernemen? What the fuck is dat? Nog nooit van gehoord. We willen fucking veel impact maken als ondernemers. Met hun podcast Lotgenoten bieden ze ondernemers elke dinsdag een lotgenoot die inspireert. Jaro Knoppert en Koen Stam, ze zijn mijn gast. Welkom bij CVD-TV. Jaro en Koen, ze noemen jullie jezelf. Jullie noemen je nooit bij de achternaam, hè? Nee. Klopt. Nou, daar zijn we op een gegeven moment mee gestopt. Ja. Dat is wel een mooi verhaal. Wat dan? Nou, we zeiden altijd, welkom bij de Lotgenoten podcast, aflevering zo en zo. Mijn naam is Jaro Knoppert, ik ben creatief marketeer. Naast mij zit Koen Stam, bla, bla. En op een gegeven moment zaten we elkaar aan te kijken. Dachten we, ja, wie geeft daar nou een moer om? Nee, helemaal niks. Jaro Knoppert, ja, boeien. Dat die creatief marketeer, boeien. Begin gewoon een boeiende podcast. Dus we hebben het helemaal afgeschaafd naar welkom bij de Lotgenoten podcast. Mijn naam is Jaro. Tegenover mij zit Koen. Oh ja, naast mij. Of tegenover, inderdaad. Ja. En we zijn zelfs aan het denken om dat helemaal eruit te halen. Ja. Oké, misschien meteen al een van de lessen die we kunnen hebben. Begin zo snel mogelijk op YouTube in ieder geval. Hè? Want in die eerste 30 seconden moet het gebeuren, toch? Ja, klopt. Ik zit in hetzelfde proces, hoor. De liedertjes en introotjes. En je kan ook gewoon meteen met het gesprek beginnen. Exact. Want mensen hebben de thumbnail en de titel toch al gezien. Ja, klopt. Dus die staat alles in. Hey, het gaat goed, hè, met jullie? Ja, het gaat zeker goed. Ja. Zeker. Ja. Even de cijfertjes. Ik heb even snel, maar ik mis vast nog een paar kanalen en zo, maar jullie raken op het moment van opname bijna de 20.000 op Insta, 20.000 abonnees bijna op YouTube, ja. 65.000 zo'n beetje op TikTok ga je naartoe nu. Correct. Waar zitten jullie? Ja, de podcast, maar dan kan ik geen abonnees en zo zien, maar dat gaat ook hard, denk ik. Ja, zeker. Ja, daar zitten we nu ook boven de 10.000 volgers of zo op Spotify. Ik weet niet hoe dat... En wat mis ik dan nog? Snapchat. Goeie vraag. Snapchat. Ja, Snapchat Facebook. Zijn we nu net op begonnen. Dat gaat ook wel hard. Dat qua volgers loopt het allemaal wat achter. Maar daar zie je ook, daar hebben we echt wel in de eerste 28 dagen dat we dat deden, 3-4 ton weergave. Ja. Mm-hmm. Omdat we gewoon diezelfde content pakken en repurposen op elk platform waar we nu. Want dat zie je natuurlijk nu, hè, al die short content aanpakken. Dat wordt nu, dat is van TikTok doorgedreven naar Instagram. Dat wordt YouTube. En dat zie je nu ook op Snapchat, LinkedIn. Dat zie je overal doorkomen. Ja. Zelfs Pinterest is daar nu volgens mij naar aan. Zal ik jou vertellen dat ik daarvoor vorige week wat mee gestart ben en dat werkt. Ja? Ja, gaat goed. Nou, je kan heel... Dit moet een interview worden, hè? Maar wacht even. We doen namelijk een beetje hetzelfde, hè? Dus ik vind het superleuk om te zijn. Je kan een YouTube-video, je kan letterlijk met één klikkie, kun je zeggen share op Pinterest. En dan hoef je op Pinterest eigenlijk alleen maar te zeggen ook. En dan staat hij als een pin op. Dus ik merkte eigenlijk na 24 uur een stuk of 20 even zo opgezet. En die hadden al 10 of 15 weergaven. Weet je wel? Ja, is nog verder niks. Maar het begint wel te bewegen. Ja. Dus dan had ik zoiets van, ja, weet je, de moeite van één knop is toch weer een kanaal erbij. Exact. Dus ik weet niet of Pinterest, misschien is Pinterest wel de next thing. Wie weet. Wie weet. En dat is het idee dat wij ook nu hebben. Zeker nu we een team aan het uitbreiden zijn. Van er zit een jongen toch de hele dag alles te posten. En dat doet hij gewoon goed. Ja. Ja, waarom zou hij het niet ook op Snapchat en op LinkedIn en op elk mogelijk denkbaar platform gewoon gooien? Hey, want jullie noemen het nog wel een podcast, hè? Ja. Ja. Waarom? Waarom niet? Ja, dat is wel grappig. Heel veel mensen noemen het Lotgenoten. Dat zei je net ook. Wij noemen het zelf eigenlijk Lotgenoten Podcast. Dat is eigenlijk ook de naam die... Het bedrijf heet ook echt Lotgenoten Podcast. Sommige mensen denken dat het zeg maar is Lotgenoten en dan podcast erachter, omdat het een podcast is. Oh, net als Lotgenoten evenementen, Lotgenoten. Yes, ja, exact. Ja, zo zei ik het ook. Ja, maar het is eigenlijk gewoon Lotgenoten Podcast. Dat doe ik de intro straks wel even opnieuw. Ja. Dat hij er strak goed voor zit. Ja, dat is natuurlijk helemaal... Het is gewoon Lotgenoten Podcast. Ja, klopt, maar er zijn heel veel mensen die ja, niet de fout maken, maar die... Ja, ik snap dat wel. Ja. Het is heel vaak de Joe Rogan podcast. Ja, dat is gewoon Joe Rogan. Ja, tegen mij zeggen ze ook van... Hey, die CVD is een leuke podcast. Terwijl ik primair op YouTube zit, maar ze noemen het toch een podcast. Zeg maar. Ja. Want wat is jullie, hebben jullie een focuskanaal? Of is het echt alle kanalen zijn net zo belangrijk? Nee, we hebben wel duidelijk een focus. Kijk, mentaal vind ik alle kanalen wel even belangrijk. Maar uiteindelijk zie je gewoon dat bij ons YouTube is ons kindje. Ja. En daar halen we ook wel zo'n 75% van alle weergaven die we maandelijks realiseren, komen ook dat werkelijk van YouTube. Ja, het is wel interessant, want we hadden, denk ik, iets van 12 maanden geleden, meer dan 12 maanden geleden, maar vorig jaar in begin 2022, toen zaten wij op Spotify en op YouTube. En toen hadden we op een gegeven moment, gingen we kijken naar de analytics en wij focussen ons altijd op Spotify. Want ja, het is een podcast. Ja. En YouTube is gewoon voor erbij. Alleen qua SEO en qua thumbnail en qua titel, je hebt heel veel opties op YouTube om verder uit te groeien. En die waren destijds heel erg gelimiteerd op Spotify. Ja. Toen gingen we een beetje testen op YouTube en we merkten in één keer dat we daar veel harder gingen groeien. Ja. Toen zeiden we, dubbel in op YouTube. Ja, en SEO werkt natuurlijk, het Google resultaat doet natuurlijk mee, dus het is natuurlijk veel makkelijker te delen en te doen. En, terug naar het begin. Want dat, ik heb mijn research gedaan, maar jij, toen jullie elkaar ontmoeten, vond jij hem een irritante eikel, toch, eigenlijk? Ja, dat eigenlijk wel. Zijn, hè? Eigenlijk is dat ons eerste contact, ja, man. Wel leuk.
ik weet niet, we hadden gewoon met een met vrienden van mij gingen we bij een vriendin van ons gingen we wat drinken. En daarna gingen we ook uit de stad in. En ik ben zelf best wel een rustige jongen. En alles lekker. Ik hou ook van als ik weet wat ik kan verwachten. Af en toe ook wel een beetje van chaos. Ja. Alleen, hij was er die avond bij. En ik weet nog wel dat hij een beetje popiopie deed. Een beetje druk was. En ik dacht van ja, dat is mijn ding. Leuk en aardig allemaal. Maar het is gewoon veel te overdreven. Al dat ADHD gedoe. Daar heb ik helemaal geen zin in. Ja. Maar dat was die avond. En ik vond het ook gewoon verder prima. Hè. Het is niet zo dat ik ging uitschelden of dat ik ruzie met hem had. Nee, helemaal niet. Hij was gewoon irritant. Gewoon van, oké, prima vanavond. Ja, daarna hoef je niet per se nog ooit te zien. Je liet me gewoon links liggen. Ja. Zeg maar, er waren genoeg mensen om geen contact met mij te hebben zonder dat iemand het gek heeft. Ja, precies. Hij had niet je voorkeur. En ik was toch veel te druk met Popie Hopie doen. Dus als er iemand maar om mij lachte, dan focuste ik daar wel op. Ja, als hij dat niet deed, dan mocht hij ook prima links blijven liggen. Ja, precies. Ja, het leuke was daarna, zeg maar, dat mijn ex en zijn huidige vriendin waren echt beste vriendinnen van elkaar. Nog steeds? Nee. Oh. Nee, dat gevoel. Gaan we niet diep op in. Dat laten we nu lekker links liggen. Maar die wouden graag een keertje op dubbeldate gaan of zo. Ik had er verder niet zo heel veel zin in. Uiteindelijk had het wel gedaan. Dan gingen we lekker naar de McDonald's. En daarna gingen we buiten. Het was lekker zomer. Dus we gingen lekker buiten zitten. En toen ging echt met hem praten. Maar toen was hij gewoon. Toen bleek je wel mee te vallen. Ja. Toen dacht ik in één keer van, hey, is best wel een aardige gast. Hij weet veel. Je kan ook over heel veel verschillende onderwerpen. Is ook een van zijn krachten. Hij weet over alles, weet hij wel iets. Maar ik kan met best wel veel dingen over hem praten. En hij vertelde ook veel al over zijn persoonlijke, bijvoorbeeld over vroeger dat ze psycholoog heb gelopen en zo. Zeg maar, ik ben altijd zo. Toen dacht ik in één keer, hey, wat een aardige gast, man. Toch wel. Toch wel. En daar is het een beetje uit begonnen. Vroeg bij de psycholoog lopen, zei je nou? Ja, dat is inderdaad een heel random voorbeeld om het zo te uitgooien. Maar meer van wat ik altijd heel erg gehad heb. Ik heb toen ik jong was best wel een soort van gestruggeld met mezelf. Niet dat ik nou heel speciaal, ik heb niks bijzonders meegemaakt. Nee. Maar ik had heel vaak de vraag, doe ik er wel toe? Koen zei laatst tegen mij, ik heb altijd het gevoel gehad dat ik nergens echt goed in was. Mm. Op de basisschool had je iemand die was altijd goed in voetbal. En die ander was de beste in wiskunde. En iedereen kon wel iets. En ik was overal, meh. Ik kon niet echt voetballen, maar ik was ook niet slecht. Het was gewoon overal de middenmoot. En ik denk dat dat me heel onzeker heeft gemaakt. Dat ik van, ja, waar blink ik eigenlijk in uit? Waar doe ik er eigenlijk in toe? Nou, dat was ik heel onzeker. Dus ging met psychologen. Maar ik was daar altijd heel open in. Ook omdat ik zoiets had van, ja, ik vond het wel tof om een soort van die guy te zijn die, ja, ik weet niet, stoere gast was in de vorm dat ik gewoon scheid had. Iedereen mocht alles weten. Mm. Gewoon radicale eerlijkheid. En ik weet niet precies waarom. Misschien een stukje vanuit thuis ook of zo. Maar dat was een soort van op een gegeven moment mijn identiteit die ik mezelf aan had gemeten. Maar ik merkte ook dat mensen daardoor zelf weer meer open worden. En dat pas ik nog steeds wel toe in gesprekken van, op het moment, en dat was zeker op de middelbare school, op het moment dat je op de middelbare school komt en je wil dat iemand zich openstelt aan jou en jij stelt jezelf kwetsbaar op, dan in het geval dat de ander zich kwetsbaar opstelt, kunnen jullie elkaar beide eigenlijk ergens op pakken. Ja. Doe ik dat niet, wordt het voor jou veel moeilijker. Dus dat was altijd mijn ding, dat ik dacht, als ik me kwetsbaar opstel, ik kan het wel hebben als je daar grap over maakt. Dus dan vind ik het prima, maar dat geeft ook jou weer ruimte, waardoor ik een diepere relatie kan aangaan. Ja, en dat laatste gebeurt vaak, want hoe open je je stelt, hoe de praktijk wijst uit dat dan juist minder vaak gekwetst wordt, volgens mij. Exact. Ja, ja. Ja. Wanneer kwam voor de eerste keer, want er ontstond een soort vriendschap, mag ik zo zeggen? Mm-hmm. Zeker. Ja, want jullie zijn dus eindelijk en vrienden nu en zakenpartners. Ja, ja. En eigenlijk altijd vrienden was altijd het eerste. Ja. Eerst vrienden. Ik denk toen lotgenoten. Toen lotgenoten. Ja. Die moeten we ook even doen. Dat is even pijnlijk. Want lotgenoten podcast, daarvoor, jullie waren een soort van ondernemer ook, hè? Ja, soort van ondernemer. Ja, ik denk dat dat zo'n pijnlijk is. Ja. Nee, maar dan beginnen we even met de good cup. Coffee cups. Exact. Ja. Ja. Maar dat ging dat niet helemaal. Ik zie nog Google reviews, die zijn echt kut. Het was de uitdaging. Ja, Google reviews nu zijn echt kut. Omdat op een gegeven moment gewoon, er gebeurt niks meer. Alleen dat bleef maar over, zeg maar. Ja. Wat het was, ik was begonnen met dropshippen ooit lang geleden. Ja, ik dacht van, daar ga ik geld mee verdienen. Toen had ik een product gevonden, hervulbare koffiecups voor een espresso en Dolce Gusto apparaat. En ik zag dat in Spanje was er een bedrijf die dat best wel groot deed. Ja. Ik dacht van, nou, oké, ik heb daar een leverancier voor. Nou, dan laat ik daar verpakkingen bij maken en alles. En dan kan ik dat in Nederland ook uitrollen. Want het was een duurzaam product. Je kon zelf je koffie kiezen. Er zat echt wel veel upside iedereen aan. Iedereen zuipt koffie, dus grote groep. Exact. Ja. Dus ik dacht, nou, top. Alleen de uitdaging, dat is hetzelfde. Iedereen zuipt koffie. Koffie is een heel gevoelig ding voor heel veel mensen. Ja. Hoe je het drinkt, wat je het drinkt, moet geen gezeik zijn, et cetera. Dus een hele lange tijd ging het heel goed en ik was het lekker aan het schalen. En op een gegeven moment deden we 30.000, 40.000 euro omzet met 5.000 euro winst ongeveer. Dus per maand. Okay. Dus dat begon allemaal best wel leuk. En toen belde de Bijenkorf op van, hey, we willen het graag je product neerleggen bij ons. Dus het was allemaal dingen dat ik dacht, hey, dit is top. Ja.
En op een gegeven moment was ik iets te enthousiast als een jonge ondernemer in het verkopen. Dit gaat goed, hè? De ROAS op mijn advertenties, top, door, door, door. En toen was het ineens van, oh, kutzooi. Ik heb nog minimaal een maand voordat mijn nieuwe inventaris er is. Maar over 2 dagen is alles uitverkocht. Mm. En dat heb ik toen heel erg geleerd. Dat wil je voorkomen, dat je uitverkoopt. Want op het moment dat je uitverkoopt, moeten alle advertenties uit. Nou, ja, klanten kunnen niet bestellen. Eén grote letdown. Nou, uiteindelijk ging ik daar weer live mee. En toen lukte het niet. En op een gegeven moment merkte ik ook dat hoe grotere schaal ik ging schalen. In het begin waren het mensen die van duurzaamheid hielden en een passie hadden voor koffie. Dus die namen de tijd om dat uit te testen. Maar als je de crossing the chasm, bij wijze van spreken, in innovatietermen. Dus je gaat een grotere doelgroep opzoeken, krijg je steeds meer mensen die misschien koopjesjagers zijn. Of simpelweg een espresso drinken. Maar denken, ja, best handig eigenlijk als het duurzamer is. Maar het was een product met een handleiding. Je moest wel de juiste maling hebben. Mm. Een espresso kan je niet zetten met een filtermaling. Mm. En dat voor mij zat daar weer tussenin. Een mokkapot maling. Dus dan moest je bijna een service desk aan inlopen richting. Exact. En dat ging zo eten aan mijn marges, de retouren. Ja, dat werkte uiteindelijk niet meer. Dus ik was zeg maar heel hard aan het werk voor 1% of 2% marge. En wat is dan de les om dit goed... Want daar ben je mee gestopt. Moet ik het dan zo zien? Ja, ik ben nu nog steeds wel via bol.com mijn overige voorraad aan het verkopen. Ja. Want ik had echt nog duizenden euro's aan voorraad liggen. Maar de les die ik geleerd heb, is denk ik vooral dat financiën gewoon zo gruwelijk belangrijk zijn. Om dat goed op orde te hebben. Ja, en wat je ook heel veel hoort in tech, van zorg gewoon dat je iets hebt wat in het begin ontiegelijk winstgevend is. Mm. Want er komen nog zoveel dingen die gaan eten aan die winst over tijd. Overhead, mensen aannemen, et cetera. Als je niet in het begin heel veel ruimte hebt, ja, dat met de tijd aan je gaat vreten. En ik had in het begin het een soort van mooi rondgerekend. Ja, dan kom je op een gegeven moment tekort. Ja, en zeker als je in met voorraden en je moet gaan schalen. En je moet heel veel voorraad aangelopen kopen. Dan moet je wel voor financieren. Ja, en, dat is natuurlijk een hoop gezeik. Ja. En jij had iets met studenten, toch? Ja, neurostudent, was het? Ja, klopt. Je zegt het ook goed in het Engels. Neurostudent. Ja, natuurlijk. Ja, sommige mensen zeggen neurostudent. Neurostudent. Nee, dat is een neurotisch studentje. Nee, ja, precies. Neurostudent. Dat was Koen. Maar wat was dat? Wel interessant verhaal. Ik begon op een gegeven moment met een hbo-opleiding. En ik moest gewoon het echt van het harde werk hebben. Maar ik was niet echt de meest slimme student. Op een gegeven moment moest ik 50% van mijn tentamens zeggen kansen. En ik dacht op een gegeven moment van, ja, het is leuk en aardig allemaal, maar ik ben in de kerstvakantie ben ik bezig, in de zomervakantie ben ik bezig, ik heb nooit meer vrije tijd, ik ben altijd tot diep in de nacht mee aan het werk, maar ja, het lukt me niet, terwijl ik naar andere mensen kijk en die doen me 2 vingers in de neus. En mijn opleiding was life sciences. En daarmee leer je ook hoe je bijvoorbeeld wetenschappelijke artikelen moet lezen. Dus wat ging ik doen? Ik ging meer research doen. Oké, hoe werkt het brein precies? Hoe werkt motivatie, focus? Zijn er bepaalde leerstrategieën die efficiënter zijn dan andere? En ik kwam erachter dat dat allemaal waar is. Er zijn bepaalde strategieën die mensen onbewust of studenten onbewust toepassen, waardoor ze hogere cijfers halen. Terwijl als je andere leerstrategieën toepast, hou je gegarandeerd gewoon lagere cijfers, maar het kost wel veel meer tijd. Nou, misschien kan je het raden, maar ik deed eigenlijk alles wat ik niet moest doen, dat deed ik. En ik ging dat in een zomer, na mijn 2e jaar, ging dat omwisselen. En ik ging juist die efficiënte leerstrategie toepassen. En ik heb je bent een fucking wetenschapper, jij. Hij is echt een wetenschapper, toch? Ik zweer het. Het is gewoon VU-niveau, want hij is gewoon universiteits. Het is uni-niveau. Ja, maar was jouw studie? Want dat is wel leuk, weinig mensen weten dat. Ja. Wat heb jij gestudeerd? Ik heb dus eerst life sciences, dat is biomedisch labonderzoek. Ja? Dan word je dus laborant. Ga je podcast beginnen. Ja, dan word je dus laborant. En na mijn 2e jaar ben ik me gaan specialiseren in zoologie. Dus dat is proefdierkunde. Dus dan ga je leren hoe je dieroperaties moet uitvoeren. En toen ben ik bij Cilex gaan werken in Amsterdam. Die doet zeg maar internationaal allemaal... het is niet helemaal ethisch, maar proefdieronderzoeken en zo. Maar dan mocht ik lekker opereren, vond ik helemaal geweldig. Toen kwam ik terug. Heb jij dieren en zo allemaal open? Ja, echt waar? Ja. Ik vind dat echt een fantastisch feit. Ratten, muizen, haaien, van alles en nog wat. Ja, ook ontleden en zo, alles. Maar die waren al dood? Die waren al dood. Nou, ratten en muizen niet, want dan moet je opereren en dan moet je bijvoorbeeld een bepaalde testen mee gaan doen. Dus dat betekent dat je gaat kijken. Ja, het is trouwens voor tv gaat het heel ver. Ja, jij ziet er wel goed. Maar je staat er goed op nu. Voor mij is het allemaal prima, maar maakt het niet. Nee, maar dit is oké, om het in het plaatje te zetten. Ja, nee, maar ook dat van heel veel medische ontwikkelingen die er zijn, moeten gewoon op een gegeven moment op organismes getest worden. Ja, maar luister, dit is gewoon bijvoorbeeld met corona inderdaad. Van, moet getest worden, de medicijnen. En terecht gebeurt. Dat je hier kun je hele ethische discussies over voeren of je nou wil dat de dieren proeven, maar het vindt plaats. En er zijn geen schimmige bedrijfjes. Er zijn het is niet lipstick en dat soort dingen die je testen op konijnen. Zeker niet. Dat was ook altijd vanuit de universiteit. Dus ik heb niet
bij een farmaceutisch bedrijf. Maar nooit gewerkt, de overstap naar een chirurgie willen maken. Dat je gewoon lekker mensen gewoon kan redden. Ja, vond ik ook leuk. Open hartoperaties, dat soort shit. Dat was ook wel mijn route die ik wou bewandelen. Dus ik ben daarna een half jaar als minor gaan studeren. Wat deed ik? Cognitieve wetenschappen. Toen ging ik naar het buitenland, Engeland. Want daar wou ik zeg maar een soort van cv gaan opbouwen. Zodat ik daarna aan een pre-master kon beginnen. Vervolgens een master. Zodat ik daarna een PhD kon gaan doen. In neuroscience. Dat is gewoon nerd. Eigenlijk wel. Toen kwam ik erachter. Sowieso kwam deze jongen. Daar maar wacht even, ga je neurostudie nog afmaken, verhaal? Oh ja. Want daar waren we. Ja. Dus ik ga helemaal aan de andere kant. Want toen ging jij die kennis toepassen en ging dat toen werken op jouw studieresultaten? Ja. Dus ik haalde geen onvoldoendes meer. Maar hoe heb je er toen een business van gemaakt dan? Ja, daar begon het dus. Op een gegeven moment kwam ik een docent van mij tegen. Hij is een breinwetenschapper en die zegt van ja, die strategieën, ja, die zie ik niemand gebruiken. Nee. Daar ben ik onderzoek naar maar niemand doen. Gaat dat soort surveys lezen. Nee, precies. En niemand dus gaat PubMed afstruinen op zoek naar hoe kan ik beter studeren? Want alle mensen die niet goed studeren gaan per definitie niet op PubMed zitten. Je had een unieke combinatie. Die gaan naar de pub. Ja, precies. Ja, ik dacht van ja, meerdere mensen doen het wel, maar blijkbaar is helemaal niet. Maar wat was de propositie dan van neurostudent? Nou, dat jij hogere cijfers kan halen in minder tijd met veel minder stress door het gebruiken van de juiste leerstrategieën. En die leerstrategieën die kon je dan leren door een abonnement te nemen op neurostudent of zo? Ja, ik heb training gegeven op hogescholen. Ik heb ook een cursus gebouwd. Dus ik ben, ja jongens, ik ben een cursus... Guru. Zonder dat ik überhaupt wist van de hele wereld, maar oké. Maar ik heb inderdaad ook een cursus erop gebouwd. Ik ben trainingen gaan geven. Ik ben langs allemaal scholen gegaan. Middelbare scholen, hogescholen, universiteiten. Om gewoon mensen te leren hoe dit allemaal werkt. En eigenlijk begon ik gewoon met trainingen geven omdat ik angst had voor presenteren. Aha. En vervolgens, toen kwam ik deze jongen tegen. Hij was toen bezig met zijn eerste onderneming. Toen dacht ik, ondernemen? What the fuck is dat? Nog nooit van gehoord. Niemand deed dat in mijn omgeving. En toen dacht ik, oké, ja, misschien is dat wel interessant. Dus ik ging hem op een gegeven moment bellen toen ik in Engeland zat voor mijn afstudeerstage. Zeg, ja bro. Hello, this is Koen. Hello, this is Koen. Splendid, mate. From Engeland. Hi, ja. En ik was benieuwd van, ja, bro, jij bent nu aan het ondernemen. Yeah. Ik merk van, ja, als ik straks professor wil worden en ik wil echt geld gaan verdienen, ben ik nog 10, 15 jaar bezig. Is er ook een andere route. En hij zei van, ja, ik ben nu aan het ondernemen. Ik kan je wel daar wat meer over gaan leren. En toen ik in Engeland zat, eigenlijk daarnaast ben ik ook nog een bedrijf gaan opbouwen. Om ervoor te zorgen dat toen ik terugkwam en afgestudeerd was, eigenlijk gelijk kon beginnen aan mijn bedrijf. Nee, zonder iets te weten van marketing of maar heeft neurostudent ooit geld opgeleverd? Ja, zeker. Het was altijd best wel aan de ene kant lucratief, omdat je natuurlijk gewoon trainingen geeft en cursussen. Nou, dan maak je heel veel omzet. Ja. Maar ik had één probleem en dat is, ik deed geen sales. Nee. Dus ik werkte aan mijn content. Ik was een onderzoeker. Ja, dat probleem ken ik. Ja. Dus dat was mijn grootste probleem. Ik durfde de angst niet te bestrijden om echt die sales te gaan doen. En dat is op een gegeven moment ook mijn ondergang geweest. Ik denk nog steeds dat er een gruwelijke business in dit... Nog steeds. Want het is gewoon een goed idee. Ja. En niemand doet het. Of het hele onderwijs gewoon omgooien. Dat is misschien efficiënt. Zeker. Ja, misschien is dat maar het gaat dieper, denk ik, ook dan alleen onderwijs. Als in van... gewoon het lezen en onthouden van dingen is relevant. Ook als je advocaat bent of whatever. Het speelt in veel dingen wel. Ik vind het wel mooi, want ik hoorde ook in gesprek met jullie dat jullie ook echt boeken lezen en zo. Hè? Lezen jullie dan of papier? Nu allebei. Altijd veel papier gedaan, maar nu eigenlijk altijd... Maar jullie lezen dus echt veel? Het is bij mij echt met tijd en wijle. Ik heb een tijd lang dan, zeker als beginner, ik ga ondernemen, Rich Dad, Poor Dad, Think and Grow Rich, ga je al die dingen ga je lezen. En dan heb je een soort van... je hebt nog geen bedrijf waar je een reet aan te doen hebt. Dus je bedrijf is eigenlijk boeken lezen en dan maar ontdekken van hoe ga ik eigenlijk de boel gaan runnen. Mm. Nu ben je wat drukker, dus maak ik minder tijd om te lezen. Mm-hmm. Maar nu hadden we bijvoorbeeld laatst wel weer van onze coach weer een aantal boeken. En dan zelf wat dingen ontdekt van, ja, die moeten we er even doorheen beuken. En dan probeer ik eigenlijk meestal in een week gewoon een boek erheen te knallen. En dan direct daar... Concreet, meestal lees ik ook tegelijk nu boeken. Oké, we lezen het allebei, halen het uit wat we denken, passen toe op de business en kunnen dan weer verder, zeg maar. Dus maar jij zegt, er zou nog wel een markt in zitten in het dat mensen beter kunnen lezen en daar kennis uithalen en dat gebruiken. Moet ik het dan zo zien? Ja, ik denk studeren aan zich. Kijk, Koen weet daar meer van dan ik, maar ik denk dat er gewoon wel massaal, en dat trekt door naar uiteindelijk tot mensen op masters, van de manier waarop je studeert is gewoon niet efficiënt. Nee. En je zou gewoon, precies wat Koen zegt, met minder stress en minder tijd betere cijfers kunnen halen. En nou ja, ik als student heb veel stress gehad, veel tijd verspild. En ik haalde dan wel redelijke cijfers. Ja.
Maar ja, je ziet gewoon dat daar veel in te doen is. Alleen, het zijn studenten. Dus waar zit het verdienmodel? Want studenten hebben over het algemeen niet heel veel vrij besteedbaar geld. Nee. Hey, ik hoor je al een paar keer praten over een coach. Hebben jullie een coach? Twee. Hoe moet twee zelfs. Hoe moet ik dat zien? Nou, eigenlijk elke maand zien we hun. En dan worden we helemaal bestormd met, ja, je moet de dingen gaan aanpassen. Of, hey, we hebben deze twijfels. Hoe zouden jullie dat aanpakken? En dan helpen ze ons van, hey, luister, hier is heel veel ruis. Fix dat eventjes. Jongens, je moet het deze kant op gaan kijken en niet die andere kant. En dan gaan we weer een maand gewoon strijden. En ondertussen houden we gewoon contact met hun via bijvoorbeeld Slack of eventjes bellen met elkaar. Of af en toe eventjes callen. En daardoor hebben we heel veel structuur gekregen de afgelopen 3, 4, nou, misschien zelfs 5 maanden nu inmiddels. Want het is dus redelijk kort dat je ze hebt. Ja. Nou. En zijn ze zelf ondernemer of wat? Zeker. Zeker, ja. Ja. Mensen uit de praktijk. Ja. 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 100% een aanrader. Investering waard. Ja. Ja, zeker. Ja. Zometeen over het bedrijf Lotgenoten Podcast. Maar even ook leuk om van niet iedereen heeft die video met jullie tweeën gezien. Is wel leuk, maar dan moeten mensen maar even uitzetten in de beschrijving. Dat jullie, ik geloof, 1,5 uur met z'n tweeën loopt ouwe hoeren over hoe het allemaal begonnen is en zo. Dat was een korte aflevering dan. Was een volgens mij de samenvatting. Ja, ja, exact. Maar laten we zeg maar, het prille begin van Lotgenoten Podcast even pakken. Dat was bij je pa op zijn werkkamer, toch? Ja. Ja. Vertel eens, hoe begon dat? Ja, het begon, moet ik echt helemaal naar van, waarom ga je überhaupt een podcast beginnen? Ja, het idee van Lotgenoten Podcast. Ja, oké. Wij waren dus, zoals Koen zei, allebei bezig met ons bedrijf. Koen was terug uit Engeland. Hij was bezig met Neurostudent. Ik was met mijn webshop en de Good Cup bezig. En wij waren continu eigenlijk uit bed naar je bureautje in de slaapkamer, daar aan de slag en weer terug je bed in. Dus op een gegeven moment wordt je wereld best klein. Ja. En al je vrienden waarmee je altijd ging blowen, zuipen, weet ik veel wat je ging doen. Die begrijpen het wat minder als zij op vrijdagavond zeggen, hey, kom je chillen? En je zegt, nee, ik ga dit verliesleidende bedrijf, je gaat nog wat meer tijd indouwen. Dus daar komt een beetje ontstaat een afstand. Maar ik had één andere lipo in mijn omgeving. Dat was deze jongen. Die ook daarmee bezig was. Dus op een gegeven moment hadden wij ergens gelezen of gehoord over accountability partners. Dus een trendy term. En we gingen elkaar elke dag bellen. Wat heb je gedaan? Wat ga je morgen doen? Wat ging er goed? En waar kan ik je bij helpen? En daar hadden we het dan over. En dat moest dan 5 minuten zijn. Dat werd vaak 50 minuten. Dus dat liep een beetje uit de hand. Dus op een gegeven moment hadden we zoiets van, ja, weet je, laten we anders, we houden heel erg van podcast, luisteren we graag. Ja, ja. Laten we anders 1 keer per week samenkomen. Zetten we er een microfoon bij. En doen we zelf. Nemen het op. Ja. En niet het idee van, oh, we zijn heel speciaal, iedereen moet ons horen. Maar meer van, ja, misschien is er gewoon iemand net als wij. Die ook loopt te struggelen eigenlijk. Exact. Vandaar Lotgenoten. Exact. Dat is natuurlijk een vraag die je misschien vaker krijgt. Want Lotgenoten heeft heel erg een associatie van slachtoffers die bij elkaar komen. Ja, heel zwaar. Maar ja, maar dat is wel een beetje de gedachtegang. Dus niet, zeg maar, niet de smooth succesverhalen, maar gewoon de struggle. Ja, ja, de realiteit. Wij hadden gewoon zoiets van, ja, ik vind het jammer dat als ik een interview van Bill Gates kijk, dat ik zijn laatste 10 jaar hoor. Maar dan denk ik, ja, maar die 10 jaar geleden was hij misschien ook al meer daar. Ja. Of al 100 miljoen waard. Dus het is interessant, maar het is totaal niet applicable voor wat ik nu aan het doen ben. Nee. Dus daar wouden wij dan een beetje. En dat Lotgenoten komt voort uit een nummer dat wij veel luisterden, groot fan van waren van Winnen, een hiphopartiest. Het nummer heet Lotgenoot. En daarin zegt hij in het refrein, je bent geen vriend, je bent een lotgenoot. En dat was super doeltreffend voor ons. Want wij hadden vrienden. Maar we hadden ook iemand anders. Het was een ander soort connectie die je had. Het was niet een vriend, het was een lotgenoot. Ja. En daarom Lotgenoten Podcast. Ja, ook een ondernemer trouwens, hè, met Arie Boomsma, met de Vondelgym die nu in Rotterdam... Oh, daar zit hij ook in? Ja, daar zit hij in. Nice. Ja, ja, ja. Hij had laatst voor het eerst dat hij ergens op gereageerd op DM, zei die love Lotgenoten. Dat was voor ons wel een speciaal moment. Na 3 jaar. Ja, dat was voor ons een speciaal moment. Nog geen gast geweest bij jullie? Nee. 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 Oh. Ja, staat nog op het lijstje. Wat niet is, kan nog komen. Lijstjes lang, hè? Ja, ja, en ook weer niet. Dat denken we nu ook wel. Want ik heb ook wel gehad dat ik dacht, oh, diegene wil ik echt spreken. En dat het dan minder tof was. Of iemand dat ik dacht, ja, wil ik niet spreken. Weet je wel, ja, cool. heb ik en dan was het super vet. Dus nu heb ik gewoon, ik heb totaal geen verwachtingen. Ja, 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 ja. Als ik iets tofs hoor, dan denk ik, ja, fuck it, laten we dat doen. Ja, en toen zaten jullie op de kamer, microfoontjes erbij. Ja. En ik begrijp, jouw pa deed in muziek of zoiets, toch? Dat was een beetje audio. Ja, mijn vader speelt al echt bijna heel zijn leven gitaar. Ook elektrisch gitaar. En heeft ook een band. En daar deed hij dan ook soms van die EP'tjes van maken, masteren en doen. Dus die zei wel tegen ons, wij waren dat aan het uitzoeken van hoe zet je überhaupt iets op Spotify. Jullie wisten niks. Nee, we hadden geen idee. Dus we gingen gewoon de boel bij elkaar googlen. En audio was wel een dingetje van, ja, oké, wij vinden zelf, als we podcast luisteren, audio wel echt belangrijk. Ja. Daarom doen we bijvoorbeeld nooit Zoom-podcast, want dat klinkt gewoon kut. Ja. Maar ja, hoe doe je dat in hemelsnaam? Ik dacht, nou, ik heb een vader die daar vast wel meer over weet. Dus ik vroeg dat aan hem. Zei, ja, joh, kom hier. Ik heb een microfoontje voor jullie. Super skeer zo. Tussen allebei totaal in podcast, microfoon. Zeg maar, geen rode of zo. Nee, totaal niet.
En die hingen we dat tussenin. En hij ging het dan een beetje afmixen. Master in Audacity, zo'n gratis programma waar je dat in kan doen. Ja. Ja, en zo heeft hij de eerste 10 afleveringen dan voor ons. Want er was een soort afspraak van, we gaan er 10 doen. Ja, dat maar waren die zonder gast, waren ze alleen maar jullie? Alleen maar wij. Oh ja? Ja. En gingen er mensen naar luisteren? Nee, ja. Klein beetje. En waar hadden jullie het dan over? Oh, over alles. De eerste aflevering had te maken met, wat is je doel voor 2030? Dus 2019 was net voorbij, hè, want we begonnen in 2020. Oké, okay, wat heb je dan daar meegemaakt en geleerd? En wat is dan nu, 2020, hè, je 10-jaren doel, wat is dan 2030? Waar sta je dan? Die moeten we eigenlijk wel terugluisteren. Ja. Ik ben wel heel benieuwd wat we daar hebben. Een beetje tunen, kijken of je on track bent. Ja, ja, of nee, totaal niet. Toen dacht ik dat ik een of andere e-commerce brand owner, dat is hem niet geworden. Want wanneer hadden jullie het gevoel met de Lotgenoten podcast dat jullie dus hadden van, hey, volgens mij hebben we hier iets te pakken en moeten we hier eens even op gaan focussen? Wanneer was het? Kun je dat nog herinneren? Nou, dat is dus heel mooi. Ik denk dat ongeveer de halve wereld, misschien de hele wereld, het al had gerealiseerd voordat wij dat zelf gerealiseerd hadden. Mm. Dus dat was voor ons altijd een side business. Ja. Wij hadden namelijk heel erg het idee van, oké, wij zijn twee gasten, hè, die al, bedoel, wij zijn zelf ondernemen aan het ontdekken. Ja. Dus wij gaan onszelf niet positioneren als iemand die het allemaal al weet. Zo, dat is gewoon niet zo. Nee. Maar dan moet je wel een onderneming hebben waar je over kan lullen. Hm. Want anders zit je helemaal bij Van WC1. Van ja, wij hebben een podcast over ondernemen. Maar ja, de onderneming is de podcast. Verrassing. Om een van de redenen ging dat bij ons er niet in. Huh. En op een gegeven moment zei wel iedereen tegen ons van, ja, maar die podcast, joh, dat is goud. Je hebt goud in handen. En dat is echt zwaar irritant. Als iedereen tegen jou zegt, je hebt goud in handen, maar je hebt geen euro op de bank. Ja. En dan denk je, nou, dan ben ik wel echt een idioot. Ja. Want blijkbaar ziet iedereen het, maar ik zie het of niet. Of al die anderen zijn die idioot. Ja, maar zo arrogant zijn we dan weer niet. Aan de andere kant wordt er wel best makkelijk gedacht, denk ik, maar daar komen we meteen op. Mm-hmm. Van, oh ja, je hebt een best populaire podcast, dus stroomt geld binnen. Nou, dat is niet zomaar een combi. Klopt. Dus dat vind ik dus in zoverre. Maar goed, je had wel goud in handen. En toen, wanneer, zeg maar, wat was dan het moment dat je met z'n tweeën zei van, Hier moeten we echt business van maken. Ja, dat was dus heel aanduidend op een gegeven moment een weekend dat wij, wat hadden we nou op die vrijdag? Vrijdag begonnen we eigenlijk met de podcast die we gingen opnemen met Thierry Stokkink. Oh ja, ja. Die had toen aan ons ook aangeboden van, hey, luister, als jullie coaching willen, nee, ik merk dat jullie nog veel kunnen bereiken met wat jullie nu in handen hebben. Toen dachten we, oké, hij weet waar het goud zit. Ja, hij zag inderdaad genoeg potentie om te zeggen, van oké, ik wil jullie wel echt gaan helpen, want jullie kunnen gewoon echt veel meer tempo maken hierin. Nou, daarna gingen we een tweede podcast opnemen met Joshua Kaats. Die zei ook van, ja, we hadden toen net een paar maanden die sponsoring met Bitfavo. Die zegt van, ja, leuk wat zij betalen, maar ja, dat valt eigenlijk best wel reuze mee. Ik betaal, ja, iets van, ja, anders wil ik jullie ook wel sponsoren of zo. Dus dat je denkt van, oh, iemand wil er dus ook wel geld in stoppen, zeg maar. Dus, oh, oké. Okay. Dus iemand wil ons coachen, hè, dus die ziet er echt wel potentie in. Iemand wil er ook wel geld in stoppen, dus er lijkt ook iets van een verdienmodel te zitten. Toen kwam die zaterdag. En zaterdag gingen we langs bij Thijs Verlangen. En hij is dus een finance coach. Nou ja, ja, financieel expert. Financieel expert, ja. Vermogensplanner. Stoer om daar langs te gaan. Zonder vermogen. Coaches mogen niet meer. En daar gingen we eigenlijk al onze financiën op een rijtje zetten. En toen kwamen we erachter, hey, Lotgenoot Podcast doet het eigenlijk helemaal niet zo slecht. Eigenlijk zorgt dat nu op dit moment voor de meeste omzet. Vergeleken met al onze businesses waar we nu mee bezig zijn. Of omzet. Kijk, ik deed natuurlijk e-commerce. Hè, dus mijn omzet was er nog wel naar. Ja. Was dat jaar? De winst was vooral. Ik had dat jaar nog wat dingen gedaan. Maar het was vooral de winst. Dat we dachten, stabiel wordt er gewoon winst gemaakt in die podcast. En ja, al die andere bedrijven, dat gaat op en neer. Klopt. Geen stabiliteit in te vinden. Ja, en dan hadden we op die zondag, gingen we nog naar een barbecue van een goede vriend van ons, Maurice Weber. En hij is ook bij ons in de podcast geweest. En hij is echt legendary. Je kan het zo gek niet bedenken en hij is ermee bezig. NFT's, software. Hij is van onze leeftijd en ziet eruit als 35. Snap je? Hij doet het aardig goed. Ja, en ook het ding is wat hem uniek maakt, denk ik, is dat hij is zo'n persoon, als je zegt van, wat wil jij nou in je leven bereiken? Van, ja, ik wil, weet ik veel, de grootste sporter en 10 miljoen. Zegt hij, waarom niet 20? Ja. En waarom niet de grootste van het universum, bij wijze van spreken? Ja. Hij vraagt altijd alleen maar, kan het niet nog gekker en groter? En niet omdat dat het doel, maar omdat hij denkt van, het kan veel lijper. Dus daar liep hij op ons ook de hele tijd op te pushen. Ik sprak ooit ondernemer en die zei van, hebben mensen over, ik wil verdubbelen omzet. En die zeiden, dat is niet zo boeiend. Wat ik zei, was dan boeiend? Het boeiend is dat je er eigenlijk elk jaar een nulletje achter moet kunnen zetten. Exact. Zo'n type. Ja. Dankbaar, het schalen. En dat is het mooiste. En ik denk ook wel dat hij heeft gewoon misschien wel 100 keer tegen ons gezegd, hey jongens, maar wat gebeurt er nou als je 5 keer in de week podcast gaat hebben en dat je dat online gooit?
worden jullie dan misschien niet de nummer 1 podcast van Nederland? Mm-hmm. Oh, shit, dat kan natuurlijk ook nog. Hebben wij zeg maar die potentie? En eigenlijk in dat weekend, omdat zoveel mensen van verschillende kanten tegen ons zeiden van, luister, jullie kunnen dit makkelijk. Toen dachten wij van, oké, wij moeten echt iets drastisch gaan veranderen. Want dit slaat gewoon nergens op. Anders zijn wij ook geen echte ondernemers. Want ja, ondernemers die kijken om zich heen en die gaan dan innoveren op de juiste punten. En wij waren eigenlijk alleen maar gas aan te geven, maar... Zonder plan. Zonder plan. Ja. En het mooie was denk ik ook daarbij, hè, want als je een podcast hebt die 100 views doet per week en iedereen zegt dat tegen je. Het was ook... Weergaves gingen als een raket. Er begonnen zich verdienmodellen aan te melden bij ons, bij wijze van spreken. Hè. Dus er, ineens begon het hele plaatje soort van rond te komen dat je denkt van, ja, oké, misschien moet ik ook gewoon geen kleine bitch zijn en deze stap dan ook gewoon nemen. En wat was die stap? Ja, ik had een vaste baan. Ah. Ik had net een nieuw appartement met mijn vriendin. Hey. Ik had mentaal gewoon de blokkade, of in ieder geval de angst. Ik handel best veel uit schaarste. Ik heb een scarcity mindset, zoals men dat zal noemen. En Koen, heel erg abundant. En ik denk dat mijn scarcity mindset best wel gek is, dat ik altijd denk dat ik de grootste ga worden, maar wel altijd bang ben om alles kwijt te raken. Dus als ik hoor, je moet stoppen met je baan, dan zie ik mezelf bij wijze van spreken zitten langs de weg in een vuilniszak. Is natuurlijk weinig van waar, maar daardoor voelde ik best wel weerstand. En op een gegeven moment hebben wij daar gesprekken van gehad. Van ja, oké, hoe gaan we dat dan doen? Wat kunnen we doen? Etcetera, etcetera. Maar hadden jullie toen wel zoiets van, oké, als jij dan je baan op gaat zeggen, we gaan een lotgenoten podcast doen. Hebben jullie dan vanuit geld geredeneerd in de zin van, dan willen we er minimaal een inkomen uithalen of zoiets? Of denk je dat niet zo? Ja? Nou ja, gewoon meer het stuk, de huur en het eten moet wel gedekt worden. Dat. Al kunnen we uit crypto, als het een keer een maand kut gaat, ook misschien nog wel wat eruit halen. Al is dat nu dan ook niet zo heel veel meer. Maar dus op die manier wel geredeneerd. Maar vooral van, ja, als wij gewoon fulltime dit kunnen doen en daar gewoon de rekeningen van kunnen betalen, ja, dan... 1, dan zijn we gelukkig. Maar 2, dan hebben we ook alle aandacht en ruimte om... Dan gaan we het sowieso 10 keer, 100 keer, 1000 kunnen hebben. Want dat was onze obstakel, tijd. We hadden niet de tijd om echt een business ervan te maken. En dat hadden we nooit gedaan. Nee, en het kost veel tijd. Want dat zien mensen ook niet, hè. Dan denken ze van, je lult 2 uur en heb je een podcast. Maar... Ja, het is een bedrijf. Nog steeds. Hé, hey, luister, zijn jullie open over wat jullie omzetten? Of zeggen jullie dan van, nou, daar praten wij niet over? Ik weet het niet. Hij is de financiën guy. Ja, vraag maar raak. Vraag maar raak. Wat is jullie... Even kijken, want we zitten nu maart, eind maart. Dan houden we nog een beetje spanning in. Als je nou vooruitkijkt, jaar 2023, dit jaar. Ja. Wat denk je dan dat je aan omzet ongeveer gaat doen? Oh, dat is wel een leuke. Ja, toch? Dan kun je nog een beetje... Ik denk dat het nu wel richting... wat was het ook weer? 3-4? Ja, rond de 4 ton is het. Rond 3-4 ton. Aan omzet voor dit jaar. Ja, maar daar zit dan ook de uitdaging weer bij, hè? Want dat klinkt dan natuurlijk super vet. Want dat valt me nu ook op. Nu het allemaal goed gaat, krijgen we ineens steeds vaker de DM. Hoeveel verdien jij eigenlijk? Ja. Nou, ik vind het tof dat je erover praat. Want een heleboel mensen doen er heel spastisch over. Dus, weet je, ja, snap ik ook wel. Die gesprekken hebben wij ook wel gehad, hoor. Van moeten we daar eerlijk over zijn? Moeten we daar open over zijn? Is dat altijd handig, dit, dat? Er zullen vast redenen zijn om het niet te doen. Ja, er zullen vast redenen zijn om het niet te doen. Maar ja, er zullen ook redenen zijn om het wel te doen. Ik ben er altijd heel open in, dus ik doe daar nooit zo moeilijk over. Maar 3-4 ton, maar dan vind ik het wel interessant om even uit. Hoe verdienen jullie je geld? Kun je dat eens uitleggen? We hebben nu 6 verdienmodellen. Ja, 6. Ja, we hebben 6? AdSense. Dat is gewoon YouTube. Is er ook een paar, denk ik. Pas niet eens op één hand, man. Nee. Daarom, ik weet ook niet of dat zeg maar te maken. Maar het is heel eng als je in een interview zegt, er zijn 6 verdienmodellen en je begint nu. Hè? Dus dat is wel een risico dat je straks bij 4 denkt, kut, er waren er nog 2. Ja. Dus nu moet je ze ook alle 6 noemen. Nou, ja, precies. Gaat helemaal lukken. AdSense. We hebben nu in totaal, denk ik, €12.000 gedaan of zo. Ja, precies. Totaal, maar dat klinkt maar als veel geld. Maar dan dat valt natuurlijk in voor ons soort niche-kanalen. Is dat natuurlijk niet als dat je enige businessmodel is? Dan daar lijkt altijd uit de mensen van arm. Ja, en zo'n Knol die gaat prima. Die gaan dan niet prima. We gaan geen 1000 euro's per video. Wij lopen ook nog wel het risico ooit lekker gedemonetized te raken. Want dat is dus wel de uitdaging die we hebben. Wij gaan nooit een blad voor de mond nemen. Wij zullen altijd zeggen wat we denken. Dus sommige video's van jullie worden misschien ook wel gedemonetized. Nog niet. Nog nooit. Nee. We gebruiken inderdaad redelijk wat schuttingtaal en straattaal. En klopt. Dus misschien begrijpt dus YouTube het nog niet. Nee, die verstaan geen Nederlandse straattaal. Nee, dus misschien is straks ineens klaar. Ik merkte dat in coronatijd heel veel... Dat werd dan niet zozeer gedemonetized, maar daar... Een waarschuwing en zo. Ja, man. Dat is echt niet normaal. Dat werden ze echt... AdSense...
sponsoringen. Ja. Dus die hebben we nu wel ertussen zitten. Nu ook al sinds Bitfavo. Maar die zetten eigenlijk jullie er fysiek... wat mij wel opviel, is dat jij behoorlijk kleurt dan ook. Zegt van, hey, stap nu in en ga nu kopen. En vind je het niet spooky dat je bij dan... Bij Bitfavo bijvoorbeeld. Ja. Ja. Kijk, ja, ik kan me voorstellen, is even, hey, Bitfavo sponsor dit. En by the way, je moet echt je eigen ding doen. Maar weet je, als je dan toch gaat traden, dan pak Bitfavo. Maar jij zegt echt keihard van, ik wil niet zeggen een koopadvies. Ja. Maar toen dacht ik dat hoorde. Mij, ja, ik weet het niet meer precies uit mijn hoofd. Maar van, als het moment is om te kopen, dan is nu zoiets het moment dergelijks. Het geldt nu trouwens wel redelijk inderdaad. Van, dit maar denk je daarover na? Over, want die dingen die komen hard in de video, hè? Toen minder, nu steeds meer. Maar ik vind ook tegelijk, ik sta daarachter. Ik vind Bitfavo is een goede waar je kunt kopen. Ja. Het staat nu laag. Dus als je erin wil stappen, doe het nu. Maar ja, doe het niet met geld wat je kwijt kan raken. Ja. Maar ik ben ook... Eén, tuurlijk, ja, ben ik daar toen misschien soms veel te radicaal ingevlogen. Weet ik niet meer precies. Zou zomaar kunnen, hè? Daar word je op zich wel wat wegwijzer in. Maar wij hebben het toen altijd gecheckt met Bitfavo. En volgens mij was het altijd gewoon check. Nee, zij zullen het niet vinden. Ja, ja, precies. Daarbij ook het ding dat ik denk, ik spreek ondernemers aan. En als er één ding is wat ik vind dat ondernemers doen, is altijd zelf risk assessment om dingen doen. En niet zomaar instappen. Ja. Is ook een kut excuus, hè? Ja. Want ja, mensen kunnen ook zeggen, ja, maar jij bent de figuur waar mensen naar kijken voor advies. Dus en je wordt een rolmodel straks. Ja, ik zou er wel over nadenken. Ja, tuurlijk. Dus want dat, dus je ziet altijd die disclaimers van, wij geven geen financieel advies en blablabla. Want die dingen zitten er hard in, hè? Ja, ja, dus die doen we er tussen plakken gewoon. Ja, precies. Dus die zitten ook op YouTube, zitten ze er ook forever. Ja, zitten ze er En wij zijn de eerste, het ging op een gegeven moment minder goed met Bitfavo. Toen zijn we met z'n tweeën gaan zitten, video gemaakt. Hoe kijken we ernaar? Wat kun je het best doen? Hoe zet je het op een ledger? Luister, als er ooit iemand is die zegt, Jaro, jij hebt je niet integer gedragen of jij hebt de jeugd vernacht, dan ben ik de eerste die daarover in gesprek gaat. Ik heb daar geen moeite mee. Ik sta heel erg achter de daden en ik zal domme dingen gedaan. Ik ben 25. Ja. Maar ik vind ook, ik verschuil me daar niet achter. Ja, als ik dom ben geweest toen, dan ben ik best bereid om daar mijn excuus voor aan te bieden, mits ik het daar op dat moment mee eens ben. Praat hij snel, hè, soms? Kan het wel. Ja, ja, je zei 1.7 snel. Ja, ik kan ook heel snel. Ja, maar, ja. Ik praat ook automatisch sneller nu ik met jullie zit. Ja, maar dan kun je gewoon veel... Maar hoeven, kijk, anders zetten gasten gewoon het video straks bij 150%. Maar dat hoeft nou niet. Nee, wij praten gewoon 150%. Dat lukt wel. Business model 2, dat was de sponsoring. Sponsoring 3, affiliates. Oké. Dus inderdaad, er komt bijvoorbeeld iemand langs. Maar ook met een Bitfavo dan bijvoorbeeld? Bitfavo, nee, want dat was echt sponsoring. Ja. Alleen, er komen soms bijvoorbeeld gasten langs en die hebben een interessant verdienmodel of een bepaald product wat ze willen aanbieden. En wij merkten op een gegeven moment dat mensen heel veel verdienden aan één aflevering, omdat ze alleen gingen zitten en dan... Wij waren eigenlijk het podium. Veel leads daaruit. Ja, heel veel leads. Dus toen zei je, weet je wat, brengen we een linkje en dan... Breng een linkje en dan zorgen voor een goede samenwerking. Ja. En dan deel je eigenlijk de opbrengsten. Ik geef jou een podium en jij deelt gewoon je winsten met ons. Ja, dat is 3. Dat is 3. Dan gaan we naar 4 evenementen. Ja. Zijn we vorig jaar voor het eerst mee begonnen met een voetbalwedstrijd. Die is twijfelachtig, hoor. Daarna, ik hoor iets van Hartman nog. Dat is een ander evenement. Vrienden van ons, of onze businesscoaches organiseren dat evenement. Okay. En daar hebben we inderdaad een podcastserie gedaan. Maar ons eigen evenement, 20 mei, zaterdag, wees erbij. ik ben de commerciële man. Commerciële hoeren. Maar dit link staat in de beschrijving. Ja, fuck jou. maar jullie zaten in een of andere glazen dinges of zoiets, toch? Ja, toen wel. Ik mis de context trouwens. Even tippie, maar ik viel... Welke was die... die Tato of die hypnotiseur? Ja. Of allebei? Edwin Zelij. Ja, die heb ik geluid. En toen zaten jullie van allerhand dingen te vertellen. Van, we zitten hier in de glazen dinges en we hebben de hele dag al en het is nu 4 uur en je bent de 8e. En ik had zoiets van, hoe, wat, waar? Mm-hmm. Weet je wat? Dus ik miste, ik viel gewoon in die podcast en ik miste echt elke context. Dus een introotje was handig geweest van, hey, welkom, we zijn hier, daar en daar. Ja, wij waren niet zeg maar zo ervaren als jij om 8 afleveringen op een dag op te nemen. Nee, wij deden de 8 op een dag. Het was voor het eerst, inderdaad. Maar evenement, maar wat is dan het verdienmodel van evenementen? Eigenlijk ticket verkopen en dan hopen dat je wat overblijft. Moeilijk, jongen, evenementen. Ja, nou, kijk. Ken die wereld een beetje. Je kan de eerste paar keer kan je het gewoon doen. En dan is het gewoon prima als je niet per se winst eruit haalt. Ja. En op een gegeven moment ga je toch wel leren van... Hey, leuk dat we een locatie huren. Maar ze vragen toch best wel veel geld voor elk klein dingetje. En dat komt altijd achteraf. Dus wat gebeurt er nou als je vooraf dat al weet... waar je kosten aan gaat maken om zo te verminderen? Ja. Ah, dan maak je afspraken erover en dan kunnen ze later niet daarop terugkomen. Maar proberen ze wel. Maar... Proberen ze te passen en te onpassen. Maar... Ja. 5? 5, dat, zei, dat is 2. Onze betaalde community. Oh ja, ja. Dus sinds kort hebben we ook een betaalde community. Ja. Betalen mensen een kleine prijs. En dan kunnen ze gewoon extra content, exclusieve content krijgen... over bepaalde gasten die langs zijn geweest. Over ons en over de community zelf. Heel belangrijk, daar organiseren we ook live calls... met
Onze netwerk breidt gigantisch uit. Wij spreken een Roland Kahn, een Michael Pilarczyk, de eigenaar van XXL Nutrition. Mensen die best wel lastig te bereiken zijn. Eén, omdat ze druk zijn of omdat ze gewoon heel veel aanvragen krijgen. Wij hebben contact met die mensen. Dus ik regel altijd dat we daarna nog een uurtje een call kunnen doen. 2 weken na het uitkomen van de podcast. Waar alle mensen uit de community hun vragen die door de podcast opgekomen zijn. Gewoon echt aan die persoon kunnen stellen. En waar doe je dat? Zit je op Discord dan met je community? Of waar, ja, waar, Discord. Maar ik doe die calls altijd in Zoom. Ik vind calls in Discord echt heel erg... Dat is gewoon niet echt wat ik... Kennen jullie die community goed? Want dat vind ik wel een interessante. Om dat denk ik uit te bouwen. Ja, zeker. Snap je? Weten jullie wie dat zijn? Ja, in een deel ken ik bij naam en toenaam. Maar registreer je ze op een of andere manier? Ja, zeker. Ik denk dat we hebben sowieso nu 3 evenementen al gehad. Hè. Wat ik zei, een kleine voetbalwedstrijd was gewoon om te kijken of het überhaupt leuk is. Daarna een klein evenement waar 3 gastsprekers kwamen. Ook geen cent op verdiend. Verloren eigenlijk, ja. En dan ons evenement in januari. Groot kasteel, hoge vuurse. Was hartstikke vet om te doen. Iedereen met een sigaar, pak, whiskietje. Heerlijk. 150 ondernemers kwamen daarop af. En dan merk je wel van, oké, hij kent mensen die telkens terugkomen. Oh, die mensen zitten ook in de Discord. Voordat we een Discord hadden, hadden we een Telegram groep met 1000 mensen. Daar zaten ze ook in. Weet je, dus daarin ga je wel de mensen herkennen. En ik schaamde me een beetje ervoor afgelopen januari dat mensen naar me toe kwamen, dat ik hun gezicht niet herkende, maar dat ik wel een hele groot gesprek met ze heb gehad. Gewoon in een Discord of bijvoorbeeld in DM. Ja, en Discord is een ingewikkeld ding, hè, want Discord is super anoniem. Ja. Mensen hun eigen naam gebruiken ze vaak niet. Nee. Ze hebben geen foto. Dus soms zit ik te ouwe hoeren. Ook op dat evenement was met iemand aan het ouwe hoeren. Dat hij zegt, ja, ik ben trippelknaller 33. Ja. Dan denk ik, dan weet ik wel wie je bent. Ja. Ik heb wel veel gesproken met jou. Maar nu ben je gewoon Frank uit Groningen. Ja. Maar die community, want ik denk dat dat een super goud ding is. Dat zie je ook bij Scherpschutters bijvoorbeeld. Weet je wel, dat YouTube-kanaal, daar zit ook een waanzinnig sterke community achter van mensen die jullie super tof vinden en die actief reageren en betrokken zijn. En volgens mij zit daar super veel in. Mm-hmm. Evenementen, en dan heb je nog 6, hè? Ja, daar ben ik ook benieuwd naar. Dan moet ik improviseren. Presenteren. Ik word soms uitgenodigd om presentaties te geven. Op evenementen. Model toch? Maar evenementen organiseren zelf, dat is best wel lastig, toch? Omdat tenminste, als geld te draaien, of om er geld mee te verdienen. Dat is best wel een ding, het toch? Is niet de meest winstgevende. Maar wat levert het meeste op? Ja, we hebben nu dus 1 keer pas groot gedaan. Nee, maar ik bedoel, als je kijkt naar alle verdienmodellen. Oh, zo. Affiliates. Ja? Ja. Ja. Alleen dat wordt ook wel weer snel ingehaald door sponsorships. Ja. Dus dat gaat een beetje sponsorships. Hij gaat over sponsoringen, ik over affiliates. Dus ik denk, het ligt eraan. Ja, dat is wel zo. Ik denk het wel. Ja. Jullie zijn nu op zoek naar echte werknemers. Jullie gaan gewoon, echt, het wordt echt nu. Ja. Ja. Want hebben jullie al mensen in dienst? Niet in dienst. Wat is de structuur? Jullie hebben gewoon een BV'tje en jullie met z'n tweeën aanhouden? Nee, nog een VOF gewoon. Gewoon VOF'je? Ja, we hebben pas... Hoe lang bestaat het bedrijf nu? 6 maanden? Echt officieel? Ja, we liepen gewoon altijd een beetje te hobbyen. Okay. En toen was het op een gegeven moment van... nu krijgen we... Moeten we zeg maar, het is wel lullig als je naar Bitfavo een factuur stuurt uit eenmanszaak van Koen. Ja. Toen dacht op een gegeven moment... Maar waarom VOF? Waarom niet een BV'tje opgericht dan? Gaat nog komen. Okay. Boekhoudkundig. Ja. Boekhouder zegt gewoon... Wacht nog eventjes. Okay, we wachten nog heel even. Okay. En dat wordt wel ingericht nu. Ja, het gaat komen. Ik denk dit jaar wel. En jullie gaan mensen aannemen? Klopt. Ja, we hebben een stagiair. We hebben een groep aan ZZP'ers waar we mee werken. Dus een designer, iemand die de editing doet. Dan voor het evenement. 2 mensen die meer de evenement kan doen. En we willen nu een eerste echte podcast manager gaan aannemen. Moet wel een 1000-poot zijn, las ik. Ja. Klopt. Ja, klopt. Dat is een prachtige tekst, maar je moest ongeveer alles kunnen, hè? Klopt. Ja. Kijk. Jaro en ik zijn nu met heel veel dingen bezig, maar operationeel. Ook gewoon van allemaal kleine dingetjes waarvan we zeggen van het is leuk om te doen. Ik vind het heerlijk om naar cijfers te kijken, naar de financiën. En dan daarmee een beetje loopt de kloten en zo. En dan denk je, als ze zo doorgaan, 3-4 ton, helemaal geweldig. Ja. Of 4, dat kan ook. Hè. Maar als ze zo'n manager gaan aannemen, misschien dan wel. maar eigenlijk zijn het allemaal dingen waar wij niet per se bezig mee hoeven te zijn. Wij kunnen ook... eigenlijk 2 keer in de week gewoon zitten, de podcast opnemen en voor de rest gewoon strategisch en tactisch nadenken. Mm-hmm. En dat we niet continu bezig zijn met het operationele gedeelte, wat we eigenlijk kunnen overslaan als we zo'n podcastmanager inhuren. Ja, want jullie doen 2 in de week nu? Ja. Oké. Maar die ga je echt op de payroll zetten? Die ga je echt aannemen? Of wordt dat ook een freelance contract? Nee. Die is wel echt in dienst. Ja. Want jullie hebben hoeveel podcasts hebben jullie gemaakt?
160 ongeveer. Oké. Okay. Wat zijn lessen die zijn blijven hangen? Want jullie hebben elk gesprek tering veel lessen die jullie eruit halen. Ja. Maar kun je nou, als je zo even terug in je geheugen graaft, zo wat haalt, wat komt er dan naar boven aan gesprekken of aan lessen waarvan je denkt van ja, die zijn wel mindblowing of die zijn blijven hangen? Of... Ja, ik heb het zijn al, maar dat is een beetje de grootste les die ik heb geleerd met ondernemen. Is dat iedereen altijd op zoek is naar hacks, technieken, tactieken, shortcuts. Yeah. Ja, die bestaan allemaal niet. Mm. Ze bestaan wel, maar 9 van de 10 keer zit daar een heleboel hoofdpijn en tijd voor, voordat zoiets op zijn plek valt. Dus iemand kan jou een shortcut geven de eerste dag dat jij begint met ondernemen, die super waardevol is als jij al 10 jaar aan het ondernemen bent. Sterker nog, het kan een tip zijn die als jij in de 10e jaar zit een miljoen kan opleveren. Mm-hmm. Maar je eerste jaar denk je, wat de fuck heeft deze gozer het allemaal over? Dat weet ik veel. Mm-hmm. En dat merk ik dus heel erg. Dus mensen zijn continu op zoek naar shortcuts. En naarmate ik meer ondernemers spreek, zie ik eigenlijk, het maakt geen reet uit. Je moet gewoon een duidelijk doel hebben. Mm-hmm. En daar relentless continu op afgaan. Niet bezig zijn continu met reflecteren en moeilijke dingen bedenken en projecties en zaken. Gewoon continu keihard erop afgaan. En ja, dat zijn eigenlijk de hele saaie lessen. Ja. Maar wel de dingen die je eigenlijk vanaf het begin al weet. Die succesvolle ondernemers die binnen een paar jaar zo succesvol zijn dat ze miljoenen hebben. Dat zijn die gasten, dat zijn die lompe boeren die gewoon... Ja, ik wil dit gewoon doen en dan ga ik gewoon knallen en dan hop, beunen. En dan 3 jaar later hebben ze het voor elkaar. En denk je, hoe dan? Ja, omdat jij met je universiteitsopleiding en al dat nadenken... veel te veel bezig bent met dingen die er geen reet toe doen. Ik heb zoveel ondernemers geïnterviewd die jij en ik echt niet... die doen zitten in, weet ik veel, landbouwonderdelen, liftdeuren, echt. En je komt ze tegen, je geeft ze geen stuiver waard... En die hebben bedrijven, jongen, daar lik je je vingers bij af. Mooi, die zitten nooit op internet, hebben geen social, boeit ze allemaal voor geen meter. Maar die hebben bedrijven, jongen, dat is echt niet normaal. Mooi, hè? Ja, dat vind ik ook wel gaaf. Dat zijn wel vaak mensen die ook niet zo graag voor de camera willen. Ja, wat kunnen we doen? Weet je wel? Die houden allemaal niet van. Maar die zijn super inspirerend, vind ik. Dat is echt wat Nederland draait, zeg maar. Zeker. En wat zijn voor jou lessen? Kijk, wat jou net al zei, ik denk dat er tegelijkertijd weinig, maar ook heel veel lessen zijn, helemaal omdat we zoveel mensen hebben gesproken. Maar als ik zelf echt kijk van oké, wat zijn de lessen voor mij geweest? De grootste lessen haal je ook uit de periodes waarin je de grootste obstakels bent tegengekomen. Dat was bijvoorbeeld toen ik afstand moest nemen van neurostudent. Mm-hmm. Ik moest gewoon realiseren, ja, ik moest gewoon veel meer sales doen. Mm-hmm. Dat heb ik niet gedaan, daardoor kom ik nu in de penarie. Andere kant, oké, wij moeten wel ook sales doen en affiliates en zorgen dat we de aflevering wat opleveren. Maar wat is echt die ene taak die wij elke week moeten uitvoeren om ervoor te zorgen dat onze business echt draaiende blijft? Ja, dat is toch echt de podcast opnemen. Consistentie. Dus daarin zou ik zeg maar als les aangeven van oké, als je een bedrijf hebt, ga dan kijken wat is de ene taak die je altijd moet blijven doen om ervoor te zorgen dat jouw bedrijf benzine heeft, zodat je kan blijven doorgaan. Hmm. En dat is inderdaad hè, voor ons dan podcast opnemen, voor jou waarschijnlijk ook. En dan kan je dat leuker maken. En leuk dat we een evenement ernaast doen of een betaalde community. Mm. Maar dat is niet per se onze kerntaak. Nee. Ja, dat doet me heel erg denken, dat merk ik ook steeds meer. Dat naarmate je een succesvoller ondernemer wordt, niet dat ik mezelf daar nou heel erg onder schaar, maar ik spreek ze redelijk regelmatig. Je gaat eigenlijk steeds meer de boel afpellen. Dus hoe succesvoller je bent, hoe meer je zal merken dat hij zich met 2-3 dingen bezighoudt binnen het bedrijf. Mm-hmm. En daar gewoon alle tijd. En de rest zegt hij, dat kan iemand anders veel beter dan ik. Ja. En dat is de realisatie die wij ook steeds meer hebben. Van Koen zei net al, we willen 5 afleveringen per week doen. Hè? Dan nog meer van wat je al goed doet. Nee, 2 en die fucking goed doen. Mm-hmm. Dat gaat voor de rest van dit jaar voor ons echt zijn wat het ontbrengt. Gewoon eenvoudig houden. Het hoeft allemaal niet ingewikkeld. Hey, een paar dingen nog wel weten. Als je, jullie zijn, hoe oud was jij? 25 precies? 25, ja. Dat is ook best wel... ik spreek ze veel. Ik heb er 3 van deze types. Nice. En ik spreek ze veel en ik vind het super tof. Maar het is ook best een lastige tijd, volgens mij. In de zin van, het is een lastige leeftijd. Want je bent, weet je, 25, je bent aan het zoeken. En het is ook eens een keer een wereld die gewoon best wel verknipt draait. Er gebeurt veel. Mm. Hoe zitten jullie persoonlijk in de wedstrijd? Hoe gaat het met jullie als mens... Zeg maar, dat is misschien een rare vraag, maar snap wat ik bedoel? Ja, zeker. Ja. Voor mij is het... ik sta ook heel erg stoïcijns in het leven. En wat je net zei van, oké, je bent 25 jaar.
Ik heb ooit van Jordan Peterson gehoord van ja, als je tussen 20 en 30 jaar bent, dan moet je nog niet gelukkig zijn met je leven. Dus je moet eigenlijk ongelukkig zijn, want dat betekent dat je nog niet bent waar je wilt zijn. Ik ben daar eigenlijk compleet mee eens. Kijk, ik heb nu een hele mooie business. We zijn lekker aan het bouwen. Ik heb hele goede vrienden. Ik voel me fit, ik voel me gezond. Mm-hmm. Alleen ik heb bijvoorbeeld nog geen vrouw, ik heb nog geen kinderen, ik heb nog geen huis, zeg maar. Dus daar wil ik wel naar bouwen. Maar dat betekent niet per se dat ik ongelukkig moet zijn met wie ik nu echt ben. Maar ik ben nog niet gelukkig met de situatie waar ik in zit. Mm. Dus een beetje lastig hoe ik het misschien nu uitleg. Alleen persoonlijk gaat het dus eigenlijk hartstikke goed. Mm-hmm. Alleen ik streef wel voor meer. Maar is meer dan ook toch, wat ik hoor je nou in één keer, een soort van eeuwenoud cliché van huisje, boompje, beestje zeggen ook. Is dat ook onderdeel dan van wat je meer wil? Even los van wat je met Lotgenoten podcast meer wil? Ja, ja, zeker. Kijk, ik hoef geen 50 jaar te zijn en geen kinderen te hebben. Hmm. Eigenlijk, ik heb ook tegen hem gezegd, als het zo zou kunnen en ik heb een goede vrouw gevonden, dan ben ik op mijn 28ste heb ik kinderen. Ja, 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 ja. Alleen het kut is, als je daar heel hard actief naar gaat streven, dan lukt het niet natuurlijk. Nee. Dus dat is ook weer zoiets. Dan moet je loslaten om het te bereiken. Dus ik laat het nu los. En ik heb ook van een business coach gehoord. Laat het los. Zorg er eerst ervoor dat je een miljoen op de rekening hebt staan. Ga dan weer om je heen kijken. En ik denk dat het niet per se is van dat het per se hoeft te zijn. Nee. Maar wel als je zeg maar dat nastreeft. En dan komt het in het proces, komt het vanzelf. Hmm. En hoe is het met jou? Want jij hebt dan die, zeg maar, toen je jong was, wat, zeg maar, wat stoei dingen gehad. Ja. Hoe gaat dat nu? Ja, top eigenlijk wel. Kijk, je wordt natuurlijk wijzer over tijd. Mm-hmm. En wat je zegt, hè, dus dat je bent jong en je zit op een gegeven moment in een periode dat je echt geen idee hebt wat de fuck er in life nou precies gaat gebeuren. Zodat je bent klaar met studeren. Nu moet het echte leven gaan beginnen. Maar wat de fuck is het echte leven? Dat heb ik wel echt heel erg gehad, denk ik, van tussen de 20 en 23, dat ik daar heel erg mee zat. Ja. Maar nu wel, omdat we... Ja, ik ben heel erg gaan bouwen aan mijn karakter. Wat vind ik belangrijk? Wat zijn mijn kernwaarden? En ik doe nu continu dingen die daarmee in lijn staan. Mm-hmm. Ik ben al 7,5 jaar samen met mijn vriendin. Dus ik heb ook een stabiele relatie. Mm. Ik heb een woning samen met haar. Niet gekocht, helaas gehuurd. Hè, want nee, dat niet te doen hè, kopen. Een woning kopen zit er nog even niet in. Hopelijk na dit jaar. Ja. Dus ja, ik merk dat ik mentaal... Ik heb ADHD, dus ik was altijd heel druk in mijn hoofd. Dat ik mentaal steeds relaxter word. En gewoon kan genieten van het proces of zo. Heeft die stempel heb je ooit gekregen, ADHD? Ik heb die stempel ooit gehad op de middelbare school. Ik heb toen ook een tijdje van die medicatie gebruikt. Nou, daar ben ik toen weer heel snel mee gekapt, want daar werd ik echt helemaal psychopaat van. dus ik ben daar bijvoorbeeld wel echt... Als mijn kinderen ADHD zouden hebben, waar best een kans op is als je dat als ouder hebt, ik zou medicatie nooit doen. Nee hoor, ik kan het ook als talent zien. Ja, daarom. En dat merk ik altijd. Juist, yes, ik ben heel deze blij jongen, met mijn ADHD. Kijk, wanneer was het in 2000... Wanneer zijn we met de podcast begonnen? 2020. En toen na 4 maanden, toen kregen we samen kantoor. Ja. En we gaan, zeg maar, samenwerken. En hij zit tegenover mij. Eén, zeg maar, super druk natuurlijk. Vind ik verder helemaal niet erg. Maar heel bewegelijk. Dus het leidde mij dit af, want ik moet echt, zeg maar, helemaal gefocust Ik weet niet zijn. Hoe vaak een trillend voetje in beeld is straks, maar... ja, precies. Wie weet. En twee, dat merkte ik wel aan hem, van hij ging maar door. Hmm. Hij ging maar door. Maar ik ondertussen even rustig aan ging doen, even een pauze. En hij bleef maar doorgaan. Ik dacht, oh joh, ik moet ook weer aan het werk gaan. En ik heb van hem echt die werkethiek geleerd van blijf gewoon doorgaan. Je kan makkelijk doorgaan. Mentaal denk je misschien van ja, ik wil nu een pauze hebben. Maar eigenlijk hoef je geen pauze. Hmm. Het is gewoon puur dat je gewoon lui bent geworden omdat je altijd op school hebt gezeten. Maar je moet gewoon gas geven. En dat heb ik wel echt van hem geleerd. Zo nu als pauze best oké, joh. Af en toe. Af en toe. Eén keer op een dag. Ja. Zonder telefoon. Helemaal gekloot. Ja. Gewoon even het brein. Heeft de vriendschap ooit onder druk gestaan? Nee. Of in ieder geval voor mij niet. Ik weet niet, misschien voor jou. Die kwam heel snel aan. Maar ik zag het denken. Oké, dan denk ik niet. Hij is snel. Snap. Ik moet goed nadenken. Voor mij niet. Nee, ik denk niet. Nee, niet direct of zo, man. Sommige mensen zouden zeggen van, eng, weet je wel. Samen een business bouwen en je hebt een vriendschap. Ja, maar dat is bij ons natuurlijk gegaan. Ja. We hadden eerst onze bedrijven en daarna hadden we de podcast. Natuurlijk, met de podcast hadden we soms wel heftige discussies. Maar we zijn dat allebei gewend, omdat we uit een gezin komen waar dat gewoon kon. Dus je kan gewoon lekker een discussie hebben en daarna ben je nog steeds vriendjes. Dus we leerden hoe we goed met elkaar konden praten. En ook over de, misschien over de irritaties, over de problemen die we met elkaar ervaarden. Zodat we het vroegtijdig konden oplossen. Mm-hmm. En we hebben gewoon gemerkt van ja, hij bouwde zijn business, ik bouwde mijn business. En ondertussen konden we met elkaar praten van ja, wat gaat er mis? Hoe kun je dat beter doen? Mm. Dus toen wij alle focus hadden op de Lotgenoot podcast. Ja, je werkt eigenlijk al 2,5 jaar met elkaar zonder echt met elkaar te werken. Mm. Dus
dat ging gewoon hartstikke goed. Had een redelijke proefperiode doorlopen. Ja, precies, precies. Ja. Hey, wat is de toekomst? Als we, weet ik veel, hoe ver kijken jullie vooruit? Ja. Oeh, we zijn nu bezig met het schrijven van zo'n B-hack. Oh ja? Best lastig. Heb je hem al geformuleerd? Dan, nee, nog niet. Big Harry, Special Goal. Ja. Wel steeds meer dat ik ook mijn eigen why wat meer begin te ontdekken of zo. Dus dat is wel ook interessant om te zien van, hey, waar komt dat nou vandaan? Dus, is dat geld verdienen of is dat wat anders? Geld verdienen speelt altijd een rol, maar dat is ook enerzijds omdat het... In het leven zijn er heel veel mooie dingen waar je van kunt genieten. Ja. Jij omschreef het ook heel mooi. We hebben allebei ons why uitgeschreven, van elkaar gelezen. Ja. Dat ik heb altijd gehad dat als er iets vetters is of mooiers is, waarom zou ik dat dan niet willen meemaken of zien? Ik wil alles uit het leven kunnen halen. En dat heeft ermee te maken gehad dat ik op feestjes, weet ik van MDMA ging proberen. Dat ik als ik ging drinken soms even helemaal door het lint ging. Mm-hmm. Maar ook dat ik, weet ik veel, een tijdje gothic wou zijn toen ik klein was. Omdat ik dacht, ja, misschien is dat fucking vet. En toen ging ik breakdansen en toen karate doen. Ik wil het allemaal ontdekken. Mm. En datzelfde heb ik ook met de mooiste dingen in het leven. Vakantiebestemmingen, auto's, woningen. Je kunt er een max in halen. Ik vind ondernemen tof om te doen. De scoreboards van ondernemen zijn vaak geld. Mm-hmm. Als ik daar dan ook nog eens de mooiste dingen mee kan doen, ja, dan vind ik geld een belangrijk ding, omdat ik daar dingen mee kan doen die me tof lijken. Mm-hmm. Maar het is niet een end-all be-all. Ik verdien nu genoeg en ik vind het gewoon tof zo. Mm. Alleen voor het scorebordje vind ik het wel mooi om meer geld te kunnen verdienen. Maar die echte why voor mij zit hem veel meer in het onzekere jongetje dat ik was toen ik jong was. In het feit dat ik zou willen dat elke jonge man in Nederland een wijsgeer heeft, waar die vanaf jonge leeftijd naar op kan kijken en van kan leren. Het probleem dat ik heel erg ervaarde is, een docent zegt tegen jou, ja, je moet dit en dit doen. Maar jij ambieert niet wat die docent heeft. Jij respecteert de docent misschien niet eens echt. Je denkt, ja, je staat hier, je hebt hier helemaal geen zin in. Dus heel veel mannen missen echt een voorbeeld voor hun. En ook echt een voorbeeld dat hun kan helpen om te ontdekken wat zij willen doen. Want een vaderfiguur hebben er heel veel wel. Maar dan is er vaak weer, papa is arts, dus ik moet ook arts worden. Het is weer op een toxic manier. Dus ja, ik zou dat zelf heel graag willen hebben toen ik jong was. En ik zou dat heel graag op een digitale manier, wat voor manier daar ook, willen bieden aan jonge mannen. Dat is misschien de grotere gedachte achter de Lotgenoten podcast dan een beetje. Ergens wel, ja. Toen ik dat zat uitschrijven, dacht ik van ja, eigenlijk klikt dat nu al best wel. Dat een effect daarvan is. En in het begin niet, want in het begin kan je ego, in ieder geval mijn ego, dat ook niet van, nou, dan ga ik de wijsgeer worden voor je jonge mannen om te laten zien hoe het leven werkt. Dan denk ik, ja, die guy ben ik ook niet. Nee. En jouw why? Nou, ik denk, wat hij net zei, daar geloof ik er wel heel erg in. Vroeger had je bijvoorbeeld Marcus Aurelius, toen hij opgroeide, had hij ook zijn eigen leermeesters. Dus waarom hebben we dat over tijd zijn we dat in één keer verloren of zo? Ja. Ik denk dat dat zeker terug moet komen. En je ziet ook dat heel veel jonge gasten, en wij eigenlijk ook, daarom zijn we de podcast begonnen, zoeken naar zulke mensen. Je wilt niet naar een video kijken met iemand die het allemaal al heeft gemaakt en dan een heel erg onpersoonlijke video waarin hij gewoon vertelt van ja, zo doe je het. Nee, je wilt het voor je eigen situatie weten, met je eigen problemen. Als ik dan echt kijk naar mijn why, ben ik dat nog heel erg aan het ontdekken. Ik zie het leven als een spel. En een spel, dan blijf je niet zitten op level 5, maar je wilt ook naar level 6 gaan. En als je naar level 6 gaat, waarom niet naar level 50? Zo heb ik dat gelijk getrokken. Zo heb ik mijn leeftijd ook gezien. Want op een gegeven moment word je ouder en dan denk je soms, kut, ik word best wel oud, weet je wel. En toen zei iemand tegen mij, weet je, het leven is gewoon een game. Ja. En elk jaar kom je level hoger. Toen denk ik, Dat is wel zo. Ja, dat is gewoon zo. Klopt. Ja. Hey, en terug naar de podcast. Als jullie, weet ik veel, over 5 jaar, denk je dat je... Wat is de ambitie? Ja, kijk, ik vind het heel erg lastig om te zeggen wat per se over 5 of 10 jaar gebeurt. We hebben ook geleerd van, zet doelen voor 12 maanden... en ga kijken hoe je het binnen 3 maanden kan realiseren. Want vaak kan je het ook in 3 maanden doen. Maar ja, je hebt gewoon heel veel ruis eromheen, wat allemaal onnodig is. Ja. Prima, ga het in 3 maanden doen. Nou, als je dat elk kwartaal doet, ja, dan binnen 5 jaar weet je niet waar je staat. Er is ook een quote van Tony Robbins. Mensen overschatten wat ze in een jaar kunnen doen, maar onderschatten wat ze in 5 jaar kunnen doen. Mm-hmm. 5 jaar geleden, toen was ik 20, was ik nog aan het studeren. Wist ik niet eens dat ik überhaupt ging ondernemen. Dus moet je voorstellen hoe het dan over 5 jaar eruit ziet. Ja. Dus gewoon per jaar kijken. Ja, maar wel grootse doelen. Als in van, we hebben wel gesprekken dat we gewoon heel veel impact willen maken. Zowel financieel als qua waarde en dingen die we doen. Dus dat is wel ons ding. Hè? Je ziet veel creators willen puur createn. Mm-hmm. Wij vinden het maken heel cool, maar wij zijn ondernemers first. Mm. En we willen fucking veel impact maken als ondernemers.
Dus dat is altijd die drijfveer die er zit, financieel gezien, formaat gezien, impact gezien. Ja, dat is wel belangrijk om te benadrukken. We praten vaak over geld, hè, ook in onze podcast. Alleen geld is leuk, want dat kan je kwantificeren. Maar wij en we zijn gewoon heel oppervlakkig. Precies. Maar wij vinden het leukst om gewoon impact te maken. Hmm. Mijn eerste bedrijf met neurostudent was niet om mijn ego te strelen, maar was gewoon puur omdat ik andere mensen wil helpen en zoveel mogelijk en zo groot mogelijk. En dat had jij eigenlijk ook. Weet je, met alles wat jij doet, ook met de podcast, is altijd van oké, ook al is het maar de ene persoon die ik kan helpen als die de podcast kijkt, dan hebben wij al een voldaan gevoel bij onszelf. Alles wat ik succesvol heb gedaan. Ik heb ook dingen puur gedaan voor geld, dat ging bij mij altijd mis. Mm. Want dan doordacht ik het niet. Mm. Of dan was mijn doorzettingsvermogen daar niet. Mm-mm. En ja, dan houd je het ook niet voor. Kut. Nee. Nee. Mm. Langer dan mijn gemiddelde aflevering worden, jongens. Toch wel. Toch aardig. Ik heb geen idee hoe lang het is, maar langer dan 20 minuten volgens mij. Dat denk ik ook. Ja. Mag ik jullie danken voor dit gesprek? Ja, zeker. Jij bedankt. Ja, superleuk gesprek. Heel graag gedaan. En dankjewel voor het kijken. En zeker als je als jonge ondernemer hebt zitten kijken, denk dat er wel wat lesjes uit te trekken zijn. En als oude ondernemer ook trouwens. Dus ik vond het heel leuk dat je kijkt. Vind je het kanaal leuk? Abonneer je dan hieronder of abonneer je als je zit te luisteren naar de podcast. Voor nu, dankjewel. Hoi.